Dus ik wil het vandaag hebben over de u. Voor de meeste, laten we zeggen, ik wil niet zeggen de meeste mensen. Bepaalden van ons weten dat je dus tegenwoordig niet meer OE gebruikt. Dus met heel veel woorden, met die klank, de U-klank, dan krijg je dus daar ook niet meer in terug. En nog steeds schrijven we het wel zo. Je zal verbaasd staan hoeveel mensen dat doen. Heel veel mensen. En het is om niemand, ik neem niemand daarin kwalijk. Het is ook heel moeilijk om mensen daarin te corrigeren. Want als je kijkt naar mensen vanuit de Surinaamse bevolking, niet om ons neer te halen, maar een eigenschap van Surinaamse mensen is wel de trots die we hebben, toch? We zijn trotse mensen. Ja, we weten wat we doen. We weten wat we zeggen. We zijn trotse mensen. Correctie is een beetje is lastig. Kan soms lastig zijn bij iemand om dat te doen.